Wat is het vandaag? Moedersdag. Moederdag. Wow. Alexa, go. Ik had een pakketje voor jou. Zo. Hij is best wel stijl, zeg maar. Welkom bij weer een nieuwe video. Sergio is op dit moment laatste hand aan het leggen op de laatste tegels van de ondervloer in de tuin. Dus dat ga ik jullie even laten zien. Hey. Hey, kan je het? Hey. Wat ligt het er strak bij? Ligt er helemaal in. Super goed, man. Viel het mee of tegen? Mee. Het ging vrij soepeltjes, hè? Wel natuurlijk goed meten en zo, maar en niet twee weekjes achter elkaar, telkens maar even een paar uurtjes. Ja, ja. Want jij reed net weg naar je werk en begon me toch te stortregenen en onweren. Ja. Dan echt, Het werd ook ineens heel donker. Ja, dat je echt denkt, waar komt dat vandaan? Nou ja, meestal van boven. Zo komisch ben jij, hè? Wel, hè? Ja, je bent wel echt heel komisch. Super top, man. Dus het volgende gaat zijn het worteldoek. En ja. Daarboven dan weer de andere stenen. Worteldoek en dan die stenen, inderdaad. Hoi, lieve Tati. Welkom bij een nieuwe video. Goedemorgen, lieve Tati. Hè? Ja. Wat is het vandaag? Moedersdag. Moederdag. En moet hij heel stil blijven, want anders weet al mama wat we aan het doen zijn. Ja. En laten we de cadeautje aan het tekenen zijn voor mama. Ja, kijk. Dat was de wekker. Voor mij? Nee, ja, voor mij. Voor ons. Waarom? Ja, omdat ik net nachtdienst heb gehad. En ik nog een klein beetje wilde slapen, maar dat is niet echt gelukt. Voordat we dus eventjes wat lekkers gaan regelen voor mama. Want ik heb dus een cadeautje gekocht. En Jessie is die aan het versieren. Hè? En dat hebben we hier opgeschreven. Voor de allerliefste mama van Jessie Silver. Hè? Ja. Nou, jij maakt dan nog wat hartjes en versieringen. Niet doen, want dan valt hij er zo meteen weer af. Ja, je krijtje. En we maken ook even een lekkere verse smoothie. Ik heb gisteren een hele lekkere... pizza brood gemaakt met ui, kaas en ham. En we hebben blueberry muffins. Nee, ook ploeplaflof. Ja, ploeplaflof. Blueberry muffins. En Jessie pakt nu even een stuk pizza. En een cappuccinootje. Gaan we ook nog maken. En dan gaan we mama verrassen. Ja? Hier, hou hem vast. Dan loop je zo naar boven. Wacht even op papa. Lieve mama. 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 Kijk eens. Oh.
Even record. Oh, dat is pas een royaal ontbijtje, zeg. Vandaag hoeven we even nergens naar te kijken, hè? Nee. Maar waarom mag ik er ook? Ja, je mag vast wel een hoppie. We hebben een lekkere verse persik, appel, banaan, gember smoothie. Zo. Blueberry muffins. Een lekker pizza rolletje. Ja, eigenlijk is het gewoon een kaas-uibroodje. Drijfjes. Zwitserse chocolade. Ja. En een cappuccino. Super lekker. Is dat daar? En nog wat, hè, Jessie? Zal ik die gaan halen? Ja. Wow, dat is een grote doos. Oh, en je hebt hem al getekend. Ja, dat voor jou. Wow. En ook een hartje is dit. Zo, ja, dat lijkt wel op een echt hart. En wat staat erop? Lieve mama van Jessie Silver. Oh, dat ben ik. Ja. Ik ben de mama van Jessie Silver. Ja. Dat hebben wij zelf voor jou gemaakt. Ja, vind ik lekker met jou ook. En ook. Lekker. Ik proef deze dan. Deze hoort lekker. Ik wil ook proeven. Nom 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 nom. Waar is mama nou? Hey, zie jij mama nog? Ja. Hey, daar is ze. Maak maar open. Dat is super leuk. En we hebben een keukentje. Doe maar trekken. Oh, dat vind je wel. Kijk. Snoep. Kijk daar. Daar dan. Hallo? Wow, dat is wel een super duper leuk mooie soda maker. Daar is mama blij mee. Die gebruiken wij heel veel, hè? Doe hem op je hoofd. Zo, is dat voor een luxe ding? Is mooi, hè? Heel mooi. Ze hebben hem ook in de roze. Of is deze zwart? Als het goed is, is die roze. Oh. Of is die zwart? Ja, dan dan moet hij terug. Maar proef is dan ook die witte? Ik had een roze besteld. Okay. Proef is dan die roze, dan, die wit dan? Ja, doe zo. Hang, dan. Hij is roze. Oh, is hij wel roze? Dat is raar. Ja. Oh! Wow! Oh, die is mooi. Wat een ding, joh. Kijk hier dan. Super de kijk, dit is super gaaf, hè? Mooi slank. Heel mooi. Ik doe even dit. Even open. Dit kan je nog niet keer. Dat is de dop van de fles. Ben je er blij mee? Heel blij mee. Hier dan. We gaan eventjes genieten van een lekker ontbijtje. Hopelijk jullie ook. Ook even de lens schoonmaken. En dan gaan we straks gezellig naar oma Anja. Samen met oma Elsje. Nou, kan niet mooier dan toch? Kijk, mama en papa. Ja. Kijk. Hey. Kan een dopje. Oh ja. Het is fantastisch. Wauw. Nou, ik ga even mijn nieuwe SodaStream uitproberen. Kijk, hij past hartstikke mooi. We waren even bang dat hij misschien wat
ja, te hoog zou zijn, maar genoeg ruimte. Hij staat wel super chic, vind ik. Mooie kleur. Mooi design. Nou. Omdat je zei... Fijne moederdag. Oh, wat schattig. Dankjewel. Hij deed dit voor jou. Nou, heb jij... En daar oma is... Elsje. En kijk erachter. Ja. Is het roze. Oh, wat leuk. Je gaat er gelijk bij zetten dan. Dankjewel. Hartstikke lief. Fijne moederdag. Dankjewel. Sessie Silver. Doei. Wat heb jij van lekkers. Hè? Wij zijn de gast. Maar de rest is, die is alvast naar huis. Gaan we niet naar huis. Want oma gaat soepje maken. Is die lekker? Ja, gaan wij naar onze eigen huis? Nee, we gaan naar oma Anja's huis. Wat voor smaak heb jij? Aardbei chocola. Oeh, aardbei chocola. Lekker zeg. Bofkont. Ja. Ja, die is behoorlijk gegroeid. Dat is al heel lang mijn vriend. Ja. Ik heb hem even afgespoten. Ik vond het heel lief van je dat je hem schoon hebt gemaakt, maar ik vind wel dat je hem ook weer binnen moet zetten. Ja, hij moet weer binnen. Hij heeft het koud. Nou, we zijn voorbij fase 2, want dat is dus het worteldoek die we zojuist hebben neergelegd met z'n tweeën. Het blijft droog. Het blijft droog. Kijk, zo krijg je dus een beetje beeld, veel beter beeld, hoe de... Dat wordt het hout, maar eigenlijk moet nu dit nog hier naartoe, hè? Nou, dat zeg je nu, dat ben ik dus helemaal vergeten. Ja, dat dacht ik al. Ik had van de week al bedacht dat ik die vergeten was, maar ik ben er niet meer op teruggekomen bij mezelf. Nee. Bij mezelf ben ik er niet meer op teruggekomen. Ja, dus dat is zo gedaan. Ja, dus dat. Maar Sergio was nu dus bezig om de tegels... per 30 centimeter neer te leggen, ja, want daar moeten de balken op. Ze komen op de meter, dus dit is het begin. Dus dat is spannend, want nu gaan we dus merken of je goed uitkomt. Nou ja, eigenlijk, je komt sowieso goed uit, maar je legt het nu zeg maar neer, maar het is straks gaan die regels erop. En dan met die houten, de vlonde tegel zelf, ja, dan ga je pas echt helemaal... eiken, zeg maar. Maar ja. Het is wel handig dat nu al de stenen er liggen. Dus 1 en dan op de meter. Deze wordt gedeeld door de tweede vlonde tegel en daartussenin, zeg maar, van die meter af naar binnen 33 centimeter. Snap ik nog. Nou, we gaan het gewoon doen en dan zien we het wel. Let's go! Ik zweet me kapot. Maar onze begraafplaats ligt klaar. Het ziet er echt zo uit gewoon. Oei, oei, oei. Nou, over geen dingen weggooien gesproken. Iemand bewaart, die heeft wat. Zo. Ja. Het stapeltje daar is ook mooi opgeruimd. Al het afval, het stapeltje inderdaad wat daar helemaal lag, dat is gewoon weggewerkt. Ja. Hier gaan de balken op komen. Eerst de viltjes. Ja. En dan de balken. Ja, je hebt nog best wel wat... Dus 2 pakketten van 300 is genoeg. 2 pakketten van 300? Sorry, 2 pakketten van 150. Dan heb ik er 300. Dat ja, is genoeg. Dat is genoeg. Ja, ik heb... Wie gaat de nacht ik denk zo, hè? 600. Okay. Graag. Goed bezig, jongen. We kunnen er voor de gein de palm al op zijn plek zetten. Waar gaat die komen dan?
In dat hoekje toch? Maar dat kan toch niet als daar nog schuine gedeelte op moet komen? Daarvoor toch? Ja, en gaan we hem... Nee, we gaan hem in een pot doen, hè? Ja. Ja, of wilde jij, zeg maar, zo'n... Zo'n gestukt ding? Nou ja, daar kunnen we over nadenken. Daar komen we nog op terug. Ik wil wel hier zo eigenlijk het liefst een gestukt ding. Oh, mijn vingers zie je niet. Langs het pad? Ja. Helemaal langs het pad, of... Nou ja, dat was in eerste instantie wel het idee, toch? Aan één kant, toch? Aan de binnenkant. Dus aan één kant... In de lengte, ja. Zo'n gestukt ding. Ja. Daar dan planten in. Ja. En ik denk dat we voor de palm misschien gewoon een pot moeten kopen. Ja. Ja, in principe, ja, hij doet het wel goed volgens mij. Hij heeft het gewoon een beetje... Want eigenlijk, hier, dit is allemaal nieuw. Dit is super nieuw. Ja. Kijk dan, jongens. Jessie dacht dat het bananen waren. Ja. Vanaf hier lijkt het bijna op mais of bramen. Couscous. Of couscous. En ja. Ik dacht van, misschien heeft Corretje er last van. Maar hij zegt, nee, ik krijg wel Caribisch gevoel van. Ja, precies. Ja. Nou, top. Oké, dus dan moet ik alleen nog eventjes straks... nou ja, als we, dan moeten we dit voor gelegd hebben. Ja. Even wat informatie inwinnen over dat, ja, over dat stukwerk. Ja. En we hebben dus hier al de stroomdraad, hè? Ja. Ja. Die is lang genoeg. Die gaan we dan helemaal doortrekken naar het einde. En dan ging je van... Daar stopcontact. Daar stopcontact. Stopcontact. Hier stopcontact. In de hoek stopcontact. En daar stopcontact. Ja. Met andere woorden... Veel stopcontacten. Stopcontacten. Ja. Top. Awesome. Goedenavond. Het is weer de dag Enna. En Sergio die is weer goed bezig geweest. Want hij heeft nu inmiddels zelfs de hoekjes gemaakt. Zo. De vogeltjes zijn lekker bezig. Kijk. Dus hier loopt het schuin af. Onze mooie palmboom. Het staat al lekker te shinen. Het is de bedoeling dat daar in de hoeken ook nog één komt. En, maar dat zie je nu al niet meer. Of heb je dat wel gefilmd? Wat? Nee, dat je een doek had neergelegd. Nee. Oh, nou, nu zie je het helaas niet meer. Maar Sergio die had voor de gein alvast hier het worteldoek neergelegd. En nu is een buurman van de wijk super lief om even een trilapparaat uit te lenen. Zodat we het deel wat daar ligt, waar de honden onder liggen, opnieuw vast te trillen. Hè, omdat het daar toch wat meer kan inzakken. Dus het is wel belangrijk dat dat goed weer aangetrild is. We hebben zand genoeg. Dat scheelt inderdaad. Ben je geen kruiwagen? Nee. Nou goed. Gelukkig is het geen eind. En de vlondertegels en balken zijn besteld. En die komen volgende week vrijdag. Dus super spannend. Hè? Zo benieuwd. Zo benieuwd. Ik heb echt zin om verder te gaan. Ja. De zon die ook weer een beetje opkomt. Gewoon relaxed. Ja. Telkens een beetje bij beetje. Ja, eigenlijk zoals we al zeiden. Je ziet nu gewoon telkens er een beetje meer bij komen. Je ziet steeds een beetje meer hoe het gaat worden. Ja. Het is wel frisjes nu een beetje. Ja, ietsjes. Ik ben een beetje aan het shaken. Ik heb dit nog nooit gedaan. Ja, je hebt hem meer nog nooit gedaan. Nee, en, Alexa, go! Hallo, goedemorgen.
zeggen, kijk niet naar mijn haar, ik ben er nog mee bezig. Ik dacht, doe even wat anders. Maar ja, toen kreeg ik ineens gewoon honger. Dus ja, dan moet je er ook op anticiperen, hè. Ik dacht, ik pak even de camera erbij. Want we zijn zangoefeningen hebben we gevonden op Instagram. Van een hele toffe zangeres die zangoefeningen gewoon super leuk maakt. En Jesse Silver vindt ze ook heel erg leuk. Ja. Oh. Nog een keer. Mi me mamo mo, mi me mamo, mi me mamo mo, mi me mamo, mi me mamo mo. Ik sta weer lekker te koken. Ik heb vandaag een lekker kipcurry met wat groenten en lekker witte rijst. Die staat allemaal op. Maar we zijn net heel eventjes tussendoor bij het tuincentrum geweest. En wij zijn weer echt onwijs leuk. Oh, alle superhelden komen weer deze kant op. We zijn weer onwijs leuk geslaagd. Kijk, René ligt lekker in het zand. Zo. Nu heb je me gehypnotiseerd, hè? Ben je allemaal aan het doen, schat? Ja, ik doe dit nooit, dus ik heb alweer te veel over. Ik doe er waarschijnlijk veel te weinig in. Maar ik ben wildbloempjes aan het planten. Wildbloempjes? Tussendoor. Als het goed is, komen er ook aan mijn kleurtjes en een zonnebloem en zo. Ik hoop dat het lukt. Dus ik ga nu ook hiervoor nog het een en ander strooien. En dan hoop ik dat ik het goed heb gedaan. Ik heb niet echt bepaald groene vingers. Nee. We worden wel steeds groener. Het zijn veel bloemen, dus... Een en ander nagevraagd ook. Het kon gewoon geplant worden. Ja. Het gaat gewoon groeien. Nee, je moet geen stenen weer opleggen, nee, schat. Nee, een beetje ervoor, dacht ik. Oh. Zo. Ervoor. Ja, misschien is dat wel leuk. Een beetje omheen zo. Ja. Maar ja, het onkruid komt er ook gewoon doorheen, hè? Dus waarom zouden die bloempjes er niet doorheen Omdat komen? De bloempjes ga je nu zaaien... En het onkruid komt aanwaaien tussen de steentjes al, zeg maar. Doe niet zo wijsneuzig. Oké. Okay. Hij weet het weer. Ja, ik doe ook maar wat. En het onkruid is... Ja, daarom noemen ze het ook niet voor niks. Onkruid is niet uit te roeien. Nee. Maar volgens mij staan mijn aubergines te verbranden. Dus ik ga even naar binnen. Ja. Ja, ik ben inmiddels uit de tuin, weer schone handen. Ik ga jullie even ons, hoe heet het ook alweer? Klein Curaçao. Klein Curaçao. Nee, de palmboom, hoe heet het ook alweer? Jij noemt het. Een vredespalm. Ja, vredespalm. En we zagen hem zo staan en toen dachten we, ja, die moeten we meenemen. Echt weer zo impulsief, dat je denkt... Hoe gaan we dit meekrijgen in de auto? Maar het was een avontuur op zich. En ja, de medewerkers van tuincentrum Okkenburg waren weer zo lief om te helpen. En hij staat te schitteren. Uiteindelijk moet hij wel in de achtertuin gaan komen. Want daar gaan we dus veel met palmen en cactussen werken. Maar het is me toch een schatje. Ik ga het jullie even laten zien. Kijk nou. Dit is toch te cute. Het geeft zoveel sfeer gelijk. Dus die moet uiteindelijk gaan schitteren in de achtertuin. Maar ja, dat is er nog één grote zandbak. Dus die laten we nog maar eventjes. Ja. En hier hebben we nog onze olijfboom. En hier een citrusboompje.
Nu ben ik heel benieuwd. Ik heb daar wat zaadjes geplant. Of het lukt om daar iets leuks uit te laten komen. Een hele goede morgen. Het is de dag na Hemelvaart. En ik heb deze dag ook lekker vrij. En Jessie Silver is ook lekker vrij. Ja, maar weet je, ik heb een slakje gevonden. Ja? Wat heb je daarmee gedaan? Een speeltuintje mee gemaakt. Nou, dat is lief van jou. Heb je een mooi speeltuintje gemaakt voor hem? Ja. Oh, en met een lekker blaadje erbij? Net als een bloemetje. Oh, een bloemetje. Leuk hoor. Lief van jou. Ik wil ook nog een huisje maken waar hij in kan kruipen. Ja? Ja. Waar wil je dat dan mee doen? Met een stok, met een heel hout stokje. Met stokjes? Ja, maar met stevige stokjes. Oké. Nou, dan moeten we die even zoeken, hè. Er staat een pakketje voor jou. Eerst maar eens even lekker uitpakken. Zo, dat ziet er comfortabel uit. Hey! Lekker man. Het is wel dat die, zeg maar, het is wel echt dit, zeg maar. Dit, dus dan zit je wel echt in een kuil. Hij heeft een diepe zit. En je kan niet, oké, dus dat is niet te verstellen. Dat is volgens mij niet te verstellen, maar dat ben ik nog niet achter of je moet een beetje zo. Kan ook. Of liggen. Of half. Of net. Ik wou een buikspierapparaat. Echt hè? 1, 2. Ik ga het ook even proberen. Zo? Hey. 60 euro hè? 2. Voor boterham, hè? Ja, boterham, hè? Wat is het toch geweldig weer vandaag? Sergio is wel lekker aan het koken geslagen en. We zijn even naar een andere tuincentrum geweest. Gewoon omdat het gewoon topweer is en leuk. En we zijn weer geslaagd en weer een heel stuk armer. Tadaa! Want we hadden een hele mooie boog hier waar eigenlijk bloempjes aan zouden komen. Maar dat ding bleek hartstikke dood. Dat was niet de planning. Maar toen dachten we, nou dan is dit het uitgelezen moment om daar druiven tegenaan te planten. Ja. Wat leuk is als boog om doorheen te lopen. Als eigenlijk een startpunt, denk ik, van onze. Hoe heet het? Looppad. Ons looppad. Ja. We hebben de. Of daarnaast. Maar ja, we gaan. De rode boskoopdruif. En de andere. Nee, de boskoop was niet rood. Toch? Ja. Nee, de boskoop was blauw. Ja. Maar jij zei de rode boskoop, zei jij. We hebben de boskoopdruif, die is blauw. Een blauwe druif? Ja, en een rode. Het plaatje zag er heel lekker uit, wat ze ervan hadden gemaakt. Ja. En dus twee hele mooie potten. Ja. Soms wil je gewoon eventjes iets leuks kopen. Dus iets weer waar je vrolijk van wordt, hè schat? Ja, dit is wel erg leuk. Maar hoezo? Doen de meesten dat niet dan? Eerst de planten kopen en zo en dan pas de tuin aanleggen? Nou, ondertussen is Elena aangekomen met haar kids, maar ze heeft ze gelijk weer meegenomen naar het strand om even een ijsje te gaan eten. En daarna dan blijven Esmee en Nienke lekker gezellig bij ons slapen en gaan we morgen een leuk dagje uit naar Tuinruil. We zijn bij Tuinruil. Yay, en we hebben topweer. Helemaal geweldig. Dit is wel is goed uitgekozen. Ik ben blij dat we de wc hebben gevonden. Nou kunnen we gaan. Wauw.
huisje van Kikker volgens mij. Kijk, dat is het huisje van Kikker. Ik weet niet of ik iets gehoord van. Ik ben helemaal nat. Jesse. Ik heb plassen. Nou ja. Zo. Woehoe. Zo. Nou, alle remmen los. Spierballen. Kijk, spierballen! Trekken! Goed zo! Oh. Ik kan een opknopbeest doen. Oh man, hij gaat helemaal... van deze. Oei, nou Jesse. Dit is dat niet normaal. Daar komt Nienke. Kijk uit Jesse, kijk uit. Wat stoer. Vond je het leuk, Jessie? 21, 40 op seconde. Was een grapje. Kijk hoe ze naar beneden Jullie gekend hebben. Leuk man. Leuk.
leuk om jullie gekend te hebben. Nou, het was echt wel heftig. En dan gewoon naar beneden. Dat ik vind dat op zijn kop en zo niet zo erg. Maar dat gewoon zo naar beneden. Oh. Dat je echt denkt van mijn hart wordt eruit gerukt gewoon. Ja, echt. Kijk, de dragonfly, is die leuk? Alleen Jesse die is in slaap gevallen. Wat op zich wel logisch is. Want hij is helemaal druk en luistert niet en zo. Maar dat komt ook omdat het natuurlijk een hele lange dag is geweest gisteren. Nou, we gaan even kijken of hij... Ik denk dat hij blijft slapen. Ik denk het wel. Wat denk jij, Nienke? Yeah. Oh, pindakaas! Okay. Wow! Oh, ja! Oh, zo ja, die was er goed! Hoppa, dit kan een sper worden. Zo, ja. Dat is op de film. Je mag nog een keer denken, hè? Zo, dat was een goeie. Goed hoor, jongen. Dankjewel. Oh, Mandy. Goed hoor. Heel goed, Jessie. Wow, Jessie. Oh ja, goed zo. Oh,
allemaal eentje. We gaan eens even kijken wie heeft er gewonnen. Juist. Volgens mij ik. Zo. Hij begint gelijk. Hij begint gelijk. Ja. Hij denkt door. Ik heb niet gewonnen. Nog een keer. Wat ja. Is dit nou weer? Zo, vonden jullie het leuk? Ja. Toppie. Nou, de eerste ronde heb ik gewonnen. En de tweede ronde heeft Nienke gewonnen. Ja. En de andere ronde heb ik gewonnen. Zeker, zeker. De ronde die we niet gespeeld hebben, heb jij gewonnen. Ja? Toppie. Goedemorgen. Morning. Nou, de rust is een beetje wedergekeerd. Hè? Het weekend is voorbij. Ja, ja, ja. Het is maandag. Jesse Silver is weer naar school. Wij hebben nog wel één dagje vrij. En we gaan even lekker naar de masseur. En misschien nog eventjes naar een winkel om te kijken voor de gasoverkapping en gordijnen en dat soort dingen. Misschien wel, ja. Gewoon eventjes kijken. Sergio is alweer druk aan het kopen. En dit is voor mij de gelegenheid om voor jullie weer de video te gaan maken. Dus hopelijk vonden jullie dit ook weer een leuke vlog. Doe dan een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren en het belletje aan te zetten. Want die is nu des te belangrijker aangezien we nu eigenlijk gewoon uploaden wanneer het kan. Ja. En dan krijg je een melding als er weer iets online is. Dat is wel handig. Hopelijk tot de volgende video. Tot de volgende keer. Ciao, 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 ciao.